Ik ga naar dingen uit doen, man. Ik weet niet of jullie, die oude mensen zal het zeker onthouden hier zo, van de Eindhovense stories. Hierdie ding van, weet je, Jan Salie het nog genoemd, het zo geklaard. Ja. Maar andere, jy so half so nou en dan 'n woord daarvan gegooi. Ken jy hom nog? Kijk, dat was, die oude mensen zullen weten, die oude mensen zullen weten. Ja. Dat was mijn ding op die radio, ik kan niet het programma zijn naam onthouden, maar daar was een karakter op met de naam van Jan Salie. Hij had altijd zo geklaar en stories vertellen. Toen ik nog 10 jaar begin concert, toen ik nog maar zomaar mijn eigen story gemaakt op diezelfde dingen. Dat let zo elke aan diezelfde. Je hebt gewit systeem gehad, je hebt gewit wat gaan komen. Ja, en nou met Jan Salie's stijlok. Ja, nou ik kan nou niet die stijl zeker zo goed namaken, maar hij heeft met nou daar zo Hollands gepraat. Hollands. Nee. Ja, moet dat doen. Nee, moet dat doen. Nou zei je nou maar. Man, nou stap ik en die oude vrouw me daar door die veld. Af naar een veeseipamkie toe. Daar had ik nou een nieuwe cementrusse woordje gebouwd. Maar die laatste wat ik nog had. Kom eens daar, de drijver aan net een klompje paramoes. En die vrouw is doos. En zij wil water, hè. En ik loop zo weg, want ik is te aardig. En dan ziet zij tel daar een visblikje op en zit hem zo even uitgespoeld. Nou zit ze hem daar onder die pijpje van die windpomp neer, maar daar is ook die wind, die man. Daar gebeurt niks. Toen ik weer zie, toen klim die vrouw die stepjes daar uit. En boven op die platform, en zij wil nou die wiel van die windpomp draaien. Laat ik haar een beetje water maken. Zeg maar, ik zie nou hoe er die vlak komt. En waarom we een jaar gedaan zijn. En een schat. Misschien holen die windpomp mis. Maar daar tijd holen en die windpomp een broer. En die sterft. Klap verhessie. Boven van die platform af, laat zij daar zijn minder reservoortje binnen. En zij, heb ik een non aanvallen. Nou zei die andere man, oma die antie dan is zeer gegaan. Yes, die zeer krijg, man. Zij is met z'n verhelstingen, van die achtertangen verhelstingen. Wille boeren, bierman. Weet je, ik heb gezien dat de luile bouwen moet brandekels afwezen klaar. Hij zei maar alsof dat nu nog niks is. Hij zei, man, mensen, bodder en plaag, mij moest al jammers. Ik zit nou die achtermiddag daar, even happy go lucky in yours truly. Op die achterstoep. Zit werk ik nou veel schoenen. Hier kwam nou stunk Willem Frot vlei aangezet. Hij weet mij te vertellen, ik weet niks van schoenenratie af. Man maak vies mij niet voor die kerel. Vrede leven, zoals ik is. Even vriendelijk. Gelukkig om aan zijn bollip met die tang nader. En terwijl ik hier boven klim en zijn oude vrot tanden in een tegen zijn tandvlees en met die tang afbreekt. Vroeger kwam hierdie dingen toe. Ik zei voor hem, ou stink Willem by vrot vlees met jou vrot asem soos een leerlooierij. En jou hier en daar lichaam soos een haas hotnos god. Hou jy jou ou vrot asem met my schoenerasie uit. Zijn man en daar vies die kerel om van mij. Wie in die taal wat oor zijn lippen rol. Ik had niet andere optie nie en werk sy op bek oor haas toe met een van mijn eigen naairiemen. Terwijl ik die els hef so op en ga af en ek een neusgaat en pomp. Nou hoor ik, toen laat stoot ik om nogal van mijn eigen volk op mijn eigen krijwa huis toe. Nou hoor ik, hij wil procederen. Als hij weer zijn oude bek gaat opmaken. Die ondankbaarheid van die mensen onthouden. En even vliegt een koninkrijk.